plaats, gevolgd door haar teamgenote Katrien Zettel. En op de derde plaats de Finse skister Puutiainen. En wij gaan verder met de enige skister die Marie Shield tegengewicht kon bieden in de afgelopen 2 seizoenen. Tina Maze was het die tijdens de finales in Lenzerheide vorig jaar Marie Shield wist te verslaan. Maze leek een kleine wedergeboorte te hebben in Courchevel. Daar skiede zij eigenlijk de eerste sterke marge die we van haar dit seizoen gezien hebben. 6900, is nog een goede achterstand van Tina Maze. Ook zij kon niet op alle punten de skis helemaal carven waar Shield dat wel kon, maar er zit weer dynamiek in het skiën van Maze. Een soort wedergeboorte die ze eigenlijk tijdens de tweede marge in Courchevel leek te beleven. Ja, dit is een sterk optreden. Zij staat goed gemaakt op het onderste stuk ten opzichte van Shield. En dat is iets wat we niet vaak zien gebeuren.